een 34 voet Pine Island Clipper ontworpen door jachtarchitect Dennis Ganley. Wij kwamen haar 2 jaar geleden tegen hier in Nederland en ze had 15 jaar op de Middellandse Zee gezeild. We werden meteen verliefd op het model, want ze ziet er fantastisch uit. Het is een echte eye-catcher. We wilden haar gaan renoveren zodat we haar de wereld mee rond konden gaan nemen. Dus we hebben haar zwaar laten testen. We hebben haar laten keuren door de jachtverzekeraar. En die heeft een aantal opmerkingen gemaakt die wel nodig waren om te reviseren, te restaureren. Dus we hebben het schip allereerst qua staalwerk helemaal aangepakt. Alle slechte stukken zijn vervangen voor nieuw staal. Overal waar hout zat hebben we RVS onder laten zetten, zodat we daar nooit meer rotterij of roest kregen. Daarna is het staalwerk allemaal gezandstraald, van binnen en van buiten door een straalbedrijf. En is ook het volledige casco van binnen en van buiten in de 2 componenten epoxy primer gezet een aantal maal. En epoxy primer 2 componenten is zo ontzettend hard en zo ontzettend duurzaam dat gaat niet meer stuk. Dus in principe is dit casco als nieuw, maar dan wel met een mooie geschiedenis. Het is met de beste materialen gerestaureerd. Alleen op een gegeven moment kwamen wij in de mogelijkheid om voor ons werk naar het buitenland te gaan. Ja, en we kunnen niet alles tegelijk. Dus vandaar dat we dit project halverwege afblazen en haar nu te koop aanbieden. Voor een kleine prijs. Want we weten ook wel dat de markt op dit moment ook zwaar is. Dus het is een kleinigheid vergeleken met wat we er tot nu toe ingestoken hebben. Maar goed, we hebben liever dat er iemand mee verder gaat en dat ze afkomt. Want anders is al het werk tot nu toe helemaal voor niks geweest. Voor bijna €10.000 een fantastisch casco, volledig met alles erbij. Dus scheepsmotor, zeilen, masten.